Nu we de map hebben aangemaakt, wordt het tijd om de gegevens in de database voor deze map aan te maken. Hiervoor worden attributen en velden en al aangemaakt. Klik hiervoor in de titelbalk op Gegevens. Links ziet u welke kaartlaag actueel is. Daarin kunnen we nu zien dat bomen geselecteerd staat, dus dat we in onze puntlaag gaan werken. Om velden te gaan toevoegen, klikt u rechts op Velden. En dan krijgt u dit scherm te zien waarbij alle velden die normaal gezien in een ArcGIS-object aanwezig zijn, daar al gereed in staan. Wil u een nieuw veld toevoegen, klikt u links op Toevoegen. En dan krijgt u dit scherm te zien waarin u eenvoudig een zelfverkozen naam voor uw veld kan ingeven, net als het type wat dit veld wil zijn. Een tekenreeks, een integer, een dubbel of een datum. Het eerste veld dat we gaan kiezen voor bomen is bijvoorbeeld bodembedekking. We zullen enkele voorbeelden uit de VSA-analyse nemen om het eenvoudig te houden. Klik op nieuw veld toevoegen om dit te finaliseren. En dan ziet u in de lijst dat het nieuwe veld is toegevoegd. We kunnen nog een voorbeeldje nemen, zoals textuurbeoordeling. Hier wordt de weergavenaam hetzelfde gekozen als de veldnaam voor de eenvoud, maar dit is louter optioneel. U mag zelf kiezen welke naam u daaraan heeft. Een derde voorbeeldje kan bijvoorbeeld zijn waterhuishouding. Klik op nieuw veld toevoegen. Willen we in een andere laag velden gaan toevoegen, dan selecteren we links bij kaartlaag de laag waar we nu willen in gaan werken. Klik bijvoorbeeld op straten als we naar onze lijnlaag willen gaan. Klik opnieuw op toevoegen en kies een veld waar u wilt mee werken. Hier bijvoorbeeld kiezen we voor wandelpad. Klik op nieuw veld toevoegen. En een tweede voorbeeldje kan bijvoorbeeld zijn autoweg. En net zoals bij onze puntlaag en onze lijnlaag kunnen we exact hetzelfde doen voor onze vlaklaag. Maar dit laten we nu even terzijde omdat de werkwijze volledig hetzelfde verloopt. Laat ons even terugkeren naar onze puntlaag. Om in een veld attributen te gaan toevoegen, moeten we in de lijst op zoek gaan naar het gewenste veld en daarop klikken. Bijvoorbeeld kiezen we hier op bodembedekking. Willen we daar attributen aanvoegen, klikken we rechts op de knop lijst aanmaken. En dan kan u labels weergeven die u zelf kiest, zelf manueel invult. Zowel een label als een code. Meestal worden dezelfde waarden gegeven voor de eenvoud. Dit zijn enkele voorbeelden vanuit de VSA-analyse die gegeven worden. Blote aarde, bodembedekker, vaste planten. Normaal dient u deze manueel in te vullen, maar ik kan deze hier selecteren omdat ik ze al op voorhand eens had ingevuld. Maar evengoed kan u ze manueel invoeren. Eens u daarmee klaar bent, klikt u rechts op de knop opslaan om dit op te slaan. Dan krijgt u een melding dat de lijst succesvol is bijgewerkt. Dit kan u voor ieder veld verder afwerken als u dat wilt. Nu alles van databasegegevens is aangemaakt, kunnen we overgaan om onze kaart te gaan visualiseren.